Omroep Zeeland mocht mee met de politie tijdens een inval. Een unieke blik achter de schermen. Wacht, stop. Beweging bij het pand. Er staat nu een klant aan de voordeur. Het hele verhaal krijg je zo meteen. En verder vandaag. Eerste bewoners terug naar Vlissingse flat. En les in straattaal. Goedenavond. Al tijdenlang hield de politie een pand in Vlissingen in de gaten vanwege allerlei overlast en drugshandel. En na een lange voorbereiding was gisteren het moment waarop de politie met veel mensen en middelen een inval deed. Omroep Zeeland kreeg de unieke mogelijkheid om met de politie mee te gaan. Even de fotras even. Commandant, geef jij maar bericht als je straat inrijdt. Dan wij ter hoogte stadhuis. Ja, gas de hoogwijn in. En we wachten op de hoek uit de auto. Wacht, stop. Beweging bij het pand. Er staat nu een klant aan de voordeur. Ja. De politie heeft zojuist een inval gedaan in een woning hier aan de Verkuil-Kwakkelaarstraat. Waarom? Dat doen we omdat er overlast is gemeld. We hielden het pand al langere tijd in de gaten om ook zelf vast te kunnen stellen wat er nu precies gebeurt. En dat heeft vandaag geleid tot een inval waarmee we met een groot aantal collega's binnen zijn gevallen. Om ook daadwerkelijk binnen te kunnen kijken wat daar plaatsvindt. Meneer, zojuist heeft de politie een inval gedaan bij uw overburen. Wat vindt u daarvan? Dat doen ze wel meer, maar ja, er gebeurt voor de rest niks. Dus ik hoop dat er nu eens een keer wat gebeurt, want het is natuurlijk het is niet normaal wat er allemaal gebeurt. Hè. Ja. Het is niet altijd zichtbaar wat wij doen. We zijn wel erg blij met de meldingen die gedaan worden, want dat geeft ons echt beeld bij wat de situatie is. En ik wil in die zin ook echt een oproep doen, blijf vooral melden, want het is zeer waardevol en daarmee kunnen wij ook iets betekenen in uw straat. Wat voor overlast heeft u? Nou ja, dat ze dag en nacht aan de deur staan te kloppen en soms dat er een of andere naakte vrouw ineens voorbij komt vliegen. Ja, al die flauwekul meer, weet je. En dat ze er dikwijls een vuilnisbelt van maken. En heeft u wel eens melding gemaakt bij de politie? Ja, dikwijls al. Maar ja, ze kunnen er schijnbaar weinig aan doen. Als je dit soort overlast in de straat hebt, dan is elke dag dat die overlast er is te lang. Dat vinden wij ook. Alleen op het moment dat we moeten aanpakken, dan is daar een aanloop voor nodig. We moeten de meldingen krijgen, maar vervolgens moet er onderzoek plaatsvinden. Politie neemt zichtbare en onzichtbare maatregelen om in beeld te krijgen wat er gebeurt. Gemeente gaat kijken wat er gebeurt op dat pand. En afhankelijk van dat soort onderzoek kunnen we uiteindelijk stappen nemen. Heb jij iets bij je waar ik me kan baseren? Nu is er een inval gedaan. Betekent dat ook dat dat pand nu gesloten wordt door u? Dat zou een van de maatregelen kunnen zijn. Wij wachten nu op de bestuurlijke rapportage van de politie. Die komt meestal snel. We kijken naar de rapportages die onze gemeentelijke diensten opleveren. Op basis van die informatie wordt dan bepaald of het pand gesloten wordt of niet. Ja, wellicht na vandaag verbetering. Ik hoop het. Tijdens de inval zijn 2 bewoners aangehouden. 1 daarvan wordt strafrechtelijk vervolgd voor het bezit van drugs en zit op dit moment ook nog vast. Hoewel buurtbewoners blij zijn met de inval, hopen ze vooral dat het pand uiteindelijk ook echt gesloten wordt. Ze laten weten dat er namelijk vandaag alweer aanloop is bij het pand. Een 23-jarige man uit Schravenpolder die een ongeluk veroorzaakte waarbij zijn beste vriend om het leven kwam, heeft daarvoor een taakstraf van 180 uur gekregen en ook een rijverbod voor een half jaar. Hij reed 2 jaar geleden met drank op naar huis. Op de A58 sloeg hij over de kop. Zijn vriend vloog daarbij uit de auto. De 29-jarige man die afgelopen zondag een ongeluk kreeg met een quad is overleden. Dat meldt de politie. De man, een Belg, reed op de quad op een bedrijventerrein in Breskens toen het misging. Hij werd door een traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht. En gisteren is hij aan zijn verwondingen dus alsnog overleden. De Westerschelde-tunnel was vorig jaar voor 97,9% van de tijd gewoon volledig beschikbaar voor het verkeer. 2,1% van de tijd was een van de tunnelbuizen dus afgesloten, blijkt uit de jaarcijfers die vandaag gepubliceerd zijn. Het getal is vergelijkbaar met andere jaren. Afgelopen jaar gingen er trouwens ruim 9 miljoen auto's gratis door de tunnel heen.
2 weken na de explosie in de flat aan de Schutterijstraat in Vlissingen zijn de eerste bewoners weer thuis. De gasexplosie verwoestte een deel van het appartementencomplex, waardoor meer dan 30 woningen tijdelijk onbewoonbaar waren. Kijk, dit is van de voorpijpschade, deze kant op. En dat loopt dan daar natuurlijk. En ja, hier de dorpel natuurlijk. Er moet maar een doek voorleggen, want dat konden ze niet helemaal precies dicht krijgen. Maar bij Piet en Dini van der Maas viel de schade nog mee. En ze zijn ontzettend blij om weer thuis te zijn. We hebben een hele goede tijd gehad in de Loodsociëteit. Maar op een gegeven moment wil je naar huis. En dan, ja, de Oost-West tijd best eens wel eens. Maar het is ook letterlijk zo. Woningcorporatie Lesco heeft er de afgelopen 2 weken voor gezorgd dat 19 appartementen weer bewoonbaar zijn. Aan 13 appartementen is zoveel schade dat daar nog werk te doen is. Die andere appartementen zijn dus zwaarder beschadigd. Op dit moment hebben we gecommuniceerd dat het nu op dit moment nog zo'n 6 weken zal duren. Maar goed, dat kunnen wij nooit met zekerheid zeggen. Hoe de gasexplosie precies is ontstaan is nog steeds niet duidelijk. Maar volgens Lesco kunnen de bewoners zonder zorgen koken en douchen. Nou, we gaan straks een lunchje klaarmaken. En dan vanmiddag even boodschappen doen. Vanavond weer gewoon koken. En pakken we de gewone draad weer op. En vanavond weer lekker slapen in het eigen bed. Denk het wel. Lekker weer thuis. Straks in deze uitzending, wat vinden de Hulstenaren er zelf nou eigenlijk van? Al die reuring rondom het WK veldrijden. Dat straks, eerst ander nieuws van vandaag. Voor het bedreigen van een doktersassistente in Zierikzee is een 51-jarige man veroordeeld tot 6 maanden cel. De man wilde op die manier zijn medicijnen krijgen. Hij stond te schreeuwen bij de balie met een Stanley-mes. Het ging hem om oxycodon, waaraan hij verslaafd is. De provincie is blij dat de verbetering van het goederenspoor tussen Gent en Terneuzen volgende week door het kabinet wordt besproken met België. Het nieuwe spoor moet knelpunten in het goederenvervoer oplossen en in de verre toekomst misschien ook Zeeuwse passagiers van en naar Gent brengen. Het project is er, het geldt ook, maar het wil allemaal maar niet van de grond komen. De komende dagen zullen duizenden wielerfans het oosten van Zeeuws-Vlaanderen overspoelen om een bezoek te brengen aan het wereldkampioenschap veldrijden. Maar wat vinden de echte Hulstenaren daar nou eigenlijk van? Kijken ze er naar uit of zien ze toch vooral beren op de weg? Voor Greet van Munster en haar man Wim is het al feest sinds ze met de opbouw van het parcours zijn begonnen. Hun balkon ligt aan de vestingwallen en het stel kijkt al dagenlang de ogen uit. Elke dag zie je wel meer beweging en ook van het publiek eigenlijk. Mensen die je normaal niet ziet, denk je van, oh, oké, het leeft wel hoor. Nou, ik vind het heel bijzonder. We hebben het al meer keren meegemaakt. Echt, dat is toch zeker het weekend, dan loopt het helemaal vol. Ik denk ook heel veel Belgen. Allemaal nieuwsgierig hoe dat parcours eruit ziet. Dus ja, dat is gewoon heel erg leuk. Maar op het parcours lopen niet alleen Belgen. Ook de Hulstenaren zelf zijn nieuwsgierig naar wat er op hun vesting allemaal wordt klaargezet. Het is heel indrukwekkend. Ja, ik vind het prachtig. Nou, het zonnetje erbij is het helemaal perfect. Nu zeggen ze van, ja, het is wel even lastig misschien voor mensen die hier in de buurt wonen zo'n weekend. Wat vindt u daarvan? Nou, dat vind ik niet zo erg hoor. 1 dag kun je toch wel een keer in je huis blijven dan, als je er niks aan vindt. Degene die het allerbeste plekje heeft komend weekend is natuurlijk de molenaar. Al sinds de vestingcross bestaat is de molen dé blikvanger van het parcours. En dat blijft hij ook tijdens het WK. Dat is wel heel speciaal. Heel speciaal. En toch zeker ook omdat ze dus in de race geweest zijn met Rome. En dat ze dan toch gekozen hebben voor Hulst. Ja. U vond Hulst altijd al mooier dan Rome, denk ik, of niet? Ja, ja, Rome is ook wel mooi. Bij eerdere edities reden de renners door de molen, maar dat gaat dit weekend niet gebeuren. Voor molenaar Tina maakt het niks uit. Het is altijd al wel speciaal geweest, maar nu is het natuurlijk ja, gigantisch. Want er zoveel mensen komen. Ja, dat is gewoon fantastisch. De duizenden wielerfans die dit weekend in Hulst zijn, zullen allemaal wel jaloers zijn als ze Tina op haar molen zien staan. Ze heeft het allerbeste overzicht, al had ze nog liever op de fiets gezeten. Als ik jonger zou geweest zijn, dan zou ik dat ook wel willen doen. En dat lijkt me echt hartstikke leuk om te doen. Ja, echt waar. Heel spectaculair en naar boven en naar beneden. En ja, dat zou ook echt wel iets voor mij geweest zijn, dat weet ik wel zeker. Dus u kijkt uit naar het weekend? Ja, absoluut. Ja, zeker. Ja, ik ben echt benieuwd van, ja, hoe gaat het allemaal verlopen. En ja, de koning komt natuurlijk, hè.
Dus ja, dat is ook, dat maakt het ook heel speciaal. En die gaat de molen ook zien. Die zal die zien, ja. Dat die erbij is natuurlijk ook al heel speciaal. En wat is er dan allemaal te zien? Nou, op vrijdag start het WK met de Team Relay, waar ook onze eigen Jorien van Anrooy grote kans maakt op een medaille. Op zaterdag komen dan de junioren, de belofte en de elite vrouwen in actie. Bij die wedstrijd ook 2 Zeeuwse deelnemers. Opnieuw Van Anrooy, maar dan ook Senna Remijn. En tijdens de laatste dag van het WK zijn natuurlijk alle ogen gericht op Mathieu van der Poel, die zijn 8e wereldtitel kan pakken. Je volgt het uiteraard 3 dagen lang allemaal bij Omroep Zeeland. Op televisie, online, via onze socials en ook op de radio. En dan, taal leeft en taal verandert. Op het Ostrea Lyceum in Goes krijgen leerlingen daarom sinds kort les in veranderingen van de taal. En straattaal is daar een groot onderdeel van. Mattie Carmen Wisse ging langs op de Scoro. Good boy, dat is gewoon iemand die braaf is, die luistert. Noncha, dat is gewoon nonchalant. Keer betekent als je geen geld hebt. Fitty is ruzie. En loco is gewoon als je een beetje gek bent. Straattaal is natuurlijk niet het enige wat de scholieren leren. Waar het vooral om gaat is dat taal door de jaren heen verandert. En daar wordt dan tijdens de lessen over gepraat. Heb jij zelf al wel eens gemerkt dat taal verandert? Dat er bijvoorbeeld woorden zijn die je vroeger gebruikte en nu niet meer? Of... Ja, met de gebakken peren zitten. Dat zei mijn moeder vroeger altijd, maar dat hoor je nu ook eigenlijk nooit meer. Je leert wat taalverandering is, hoe het komt. Je leert hoe het komt dat woorden in een woordenboek verschijnen. Je leert waar die nieuwe woorden vandaan komen. Hoe het komt dat bepaalde woorden wel in de taal komen en andere niet. Ja, en uiteindelijk door het er met elkaar over te hebben en ook erover te schrijven, leer je natuurlijk ook je mening weer ergens over te vormen. En een mening over die lessen, die hebben de scholieren wel. Er wordt wel echt gewoon veel straattaal ook zeg maar gewoon gepraat in het dagelijks leven. Dus ik vind het wel goed dat er over les wordt gegeven. Hoe zie jij de toekomst met taal? Gaan we voor altijd deze woorden gebruiken, denk je? Ik denk het niet. Omdat, ja, natuurlijk het Zeeuws is ook wel weg aan het gaan. En ik denk dat dit ook gewoon een dingetje van de tijd is dat ook wel weggaat. En dan nog 1 keer in straattaal. Tjallas, dat betekent tot ziens. Een grijze en grauwe dag was het vandaag met op veel plaatsen nevel en mist die maar moeilijk oplosten. Wel was het heel rustig weer en stond er maar weinig wind. Morgen een koude winterdag, veel bewolking en lokaal kan er wat lichte regen of sneeuw vallen. Het wordt maximaal 2 of 3 graden en na morgen wordt het geleidelijk dan wel weer wat zachter. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel mooie avond.